Ja, we menen soms dat we een heel soort dingen besturen en regelen kennen, maar dat is dus helemaal net zo. En ja, de vrijheid die we hebben, ja, zolang iets mij, maar het wordt je opleiden dat het net mij, dan pas realiseert die van, goh, we kunnen het net zelfs bepalen, het wordt voor u bepaald en dat viel gewoon heel anders. Een volle seel, blierde gezichten en dagen vol met aardige activiteiten. Zo zegt het team welzijn er van de coronatijd uit. Maar al gauw liggen alle activiteiten stil. En zocht een werkdij er niet een heel oors uit. Maar dus stenen ze alle dagen nog klaar voor de bewenners. Nou, vooral ik een luisterend eer en dat geldt ook lekker goed voor collega's uit de zorg. Maar ja, die zitten volle meer met tijdsdruk en welzijn had gewoon, ja, dat is het werk van welzijn om tijd en aandacht voor de mensen te hebben. Dus vooral ik een luisterend eer en wat kunnen we voor jou budgetten? En ja, en gelukkig is het net helemaal dicht west, wel dat er een gegeven moment in de weken en dat is net volle zelfs. Maar ja, het is toch een liets beetje de mogelijkheid dat we wat contact te hebben. En soms ook om mensen die bijvoorbeeld voorheen naar de breiklub gaan, die kregen dan hun breidje op een kamer en konden ze toch daar even iets ontwaan. Maar mensen hebben vooral het groepsgebeuren wel mist. Het contact met elkaar. Rug de schouder omhoog. Even zakje. Goed zo. Nog een keer. Eén keer in de week hebben we dan ook een uitsturing vanuit het restaurant Viergezicht. Daar hebben we een podium en er is een camera die richt zich op het podium. En daar hebben we ook al verleden jaar hebben we daar ook al eens uitzendingen dienen. En dat hebben we dit hier weer oppikt. En op die manier binnen toch gemiddeld wel een 60 bewoners uit het huis die dan op deze midden de bewegingsluisteren midden volgen. En ja, als bekende mensen op televisie show, en dan bedoel ik net bekende Nederlanders, maar gewoon wond van maaiwerkers, ja, dat jou toch een stukje binding. En dat wie de ene mogelijkheid en de andere mogelijkheid, ja, wie toch individuele begeleiding en dat je echt de tijd nam om in gesprek te gaan met de mensen van wat docht het. Want het ging net om het speeltje te doen of wat dan ook, maar mensen willen graag hun verhaal kwijt. Zo van, ja, dit is nij voor u alle jaren en wat docht het maar je en wat docht met de mensen en nou ja, en daar vooral een luisterend eer te bieden en misschien een stukje ondersteuning te gaan. Het team welzijn had een proteleerd van deze periode. Ze zochten dan ook weer positief naar de toekomst. Nou, je wordt wel bewust. Vooral een stukje denk ik bewust worden, dat had ik wel mijn collega's besprutsen van, ja, een stukje bewustwording van, ja, we menen soms dat we een heel soort dingen besturen en regelen kennen, maar dat is dus helemaal net zo. En ja, de vrijheid die we hebben, ja, zolang iets mij, maar het wordt je opleiden dat het net mij, dan pas realiseert die van, goh, we kunnen het net zelfs bepalen, het wordt voor u bepaald en dat viel gewoon heel anders. Zowel voor bewoners als voor maaiwerkers. En mijn collega's maken zeggen, doordat we creatief inspelen op ja, maar zo'n uitsturing, dat je kanten van jezelf ontdekken waarvan je net wist dat je die hien. Dus dat werkt wel heel leuk dat je elkaar op een bepaalde manier beter kennen leren als collega's onderling. Voor de borst, weer omhoog. En langzaam naar beneden. Hey. Armen voor, armen omhoog. Nou ja, normaal, wat zal het worden? Ik doe het net precies te zeggen. Wat misschien een wens is van, wij hier voorheen wel eens hele grote activiteiten, meestal chockvol bij elkaar zitten. Rollators mochten men net bij zich houden, die moesten naar de gong, want anders konden alle bewoners er net in en rondte. Nou, daar mag je van afvragen waarom naar zo'n situatie. Terwijl wij bijvoorbeeld activiteiten kleinschaliger hier, dan heb ik wel wat meer aandacht voor de mensen. En dat die rollator naast de bewoner tijdens een gezellige middag staan kan, dat jou de mensen zelfs ik wil van, nou, als ik voort wil, kan ik zo voort gaan. Hoef ik net eerst te roepen om in of van helling met de rollator even op van de gong. Dus die hele grote groepsactiviteiten,
Mooi dat je hem jongen, Bonne en ik, Anel, vinden het wel mooi dat je me alle hebben binnen.